er was aan het praten over het een en het ander en ja. Hoe dat was, of natuurlijk, ik zei ja, ik ben wel van plan om door mijn mens te gaan. Ja, ik moet je bellen, of wat wil je? Ik zei ja, ik heb gebeld. Ik zei Ja. als iemand ja maar, ik zei als iemand ja maar, ik zei als iemand ja maar, ik dat niet. Of zo ook uit zingen, ik vind dat dan niet zo oplossing. Ja maar. Ik dacht, godverdomme, vet van nu of nooit aan. Nu of nooit aan? Mooi wegkomen. Wil je niet hier vertellen nu wie ik al 40 jaar ken? En nog zit je gewoon jong. Om in mijn wijze de lessen te lezen. Ik denk, nou, ik doe het maar, ik vind het heel fijn. Ik zeg, ik heb gebeld. Nou, de Pieter, die zit in Los en die is gisteren gekomen. Ja, ik zag Isabel net ook nog weer. Ja, maar die zet hen en terug en die... Ik zei, die bel met hem en het was net iets over 1:30. Die moest naar Enschede, Tanzania op. Die mini ophalen, die woont in Canada met haar man. En dat is een zuster van Cellas. En ja. Van Dave. En Semja nog, 4 beste. Andere 4 die zijn allemaal belangrijk. Ja, maar ik zei, ja, maak hier met verhoren. Ja, ik vond het zo dat het zinde hier. Ik zei, laat me hem uitpraten. Ik weet niet wat en hoe. Ik zei, dat Pieter moet met haar moeder.